op het leven. De lente, het begin van het leven. De wijn, de liefde. Wees de lente, vrees het wennen, kus het nieuwe pasgeboren. Laat je horen, schreeuw de pannen van je longen, het ontwaken net begonnen. We gaan voor kwaliteit, we doen geen concessies op dat terrein. En daar ga je en daar sta je in een weiland boterbloemen. Ook Huizen heeft niet de ambitie om de grootste te worden. Wij willen vooral heel erg goed zijn. Wees de lente los te remmen, geef je over aan het... Ik ken de familie en de firma nu een kleine 15 jaar. En dat is funest voor mijn gezondheid. Maar het is wel lekker. Wanneer speel je nou op een 150 jaar jubileum van iemand? Dat is toch... Maak je bijna nooit mee van Bokhuizen te spelen. Weiland boterbloemen. Oh ja. De Miranda van Haarlem zou geweest zijn dat een non haar kuisheidsgelofte had verbroken. Als ze zwanger zou zijn, zou er melk uit haar borsten komen. Maar wat gebeurde er? Er kwam wijn uit haar borsten. Oh, lekker! Godverdomme! En al die kostelijke blokjes kaas over de wereld! Terwijl collega-pubers met puntgaar de wereld verbeteren, bladerde ik verzadigd in de avenue van mijn moeder. Ik snapte de helft niet, met al die namen van druiven, wijnen, streken, maar het verdelde en het verleidde. Hij die rijken wil, die geeft. Hij die leven wil, die leeft. Monet de Bourgogne, Chassagne Montrachet, dat moet je pakken. We hebben een stempel gekregen, goede wijnen te kunnen. Je moet geen problemen maken die er niet zijn. Zo. Lekker. Ik heb nooit spijt. Eerlijk is eerlijk, jullie verkopen gewoon heel lekker spul. En volgens mij houden jullie het ook nog wel even vol. Ik nodig iedereen van harte uit om met ons naar de foyer te gaan. En nog te genieten van onze prachtige jubileumwijnen die we vanavond schenken. Jullie hebben de primeur. Feest de lente, feest de lente, la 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 la. Op het leven.